YouTuber Snapking is de klos. Hij zou duizenden kleine kinderen hebben opgelicht door ze een peperduur 0900-nummer te laten bellen. Hij beloofde zijn fans dat ze hem aan de lijn zouden krijgen. Dat gebeurde natuurlijk niet. Er ontstond een heksenjacht, maar de mensen die daaraan meedoen hebben zelf boter op hun hoofd. Laat één ding vooraf heel erg duidelijk zijn. Snapking is een rat. Hij weet dat zijn publiek vooral bestaat uit naïeve kinderen. Ze zijn helemaal gek op een idool en tot veel bereid. Ze vertrouwen hem blindelings en zien in hem hun grote voorbeeld. Als je daar als YouTuber misbruik van maakt, dan ben je gewoon heel erg triest. Maar als je iemand wilt veroordelen, dan kan je niet alleen maar kijken naar de negativiteit die jou toevallig goed uitkomt. Je zal zijn gedrag ook moeten vergelijken met wat anderen doen en wat getolereerd wordt in de maatschappij. Maar het zou niet eerlijk zijn als alle woede zich richt tot één persoon, terwijl anderen ermee wegkomen. Sinds het begin van de jaren 90 bestaan er al commerciële belspelletjes op de televisie. Door het beloven van geld, verre reizen en prachtige vrouwen word je verleid om geld uit te geven aan die onzin, terwijl de kans nihil is dat je wint. Kinderen van amper 12 jaar oud worden tijdens bijvoorbeeld goede tijden slechte tijden aangespoord om na een peperduur nummer te bellen, in de hoop een paar €100 te winnen. Loterijen beloven ons rijk te maken. Geld lenen wordt gebracht alsof schulden opbouwen de normaalste zaak van de wereld is. En wulpse vrouwen wachten met smart op mijn belletje. Alle grote YouTubers verkopen waardeloze merchandise, smeren kleine kinderen dure producten uit de reclame aan en jagen ze ermee op kosten. Het is dus een probleem dat al heel lang bestaat. De hele wereld is verrot. Doe daar dan iets aan, in plaats van selectief te gaan haten. Bij RTL Boulevard zag ik een advocaat fel verdedigen dat er sprake is van oplichting. Diverse rechters hebben echter al in soortgelijke gevallen geoordeeld dat er geen sprake is van strafbare oplichting als iemand gewoon zijn eigen naam gebruikt. Dus zullen de ouders van de gedupeerde kinderen zelf naar de civiele rechter moeten, de burgerlijke rechter. Daar hebben ze een advocaat voor nodig. Maar als ze werken of toevallig wat spaargeld hebben, komen ze niet in aanmerking voor een prodeo-advocaat. Dan zullen ze hun advocaat zelf moeten betalen. En die advocaat zegt dan tegen ze, voor €300 per uur maak je kans op een overwinning. Dat klinkt precies hetzelfde als wat Snapking deed. Voor €1 per minuut maak je kans op een gesprek met hem. Alleen is die advocaat honderden malen duurder, voor slechts een kans. Waarom accepteren we dat dan wel? Het verschil tussen koop en kans is heel belangrijk. Koop je iets, dan is de verkoper verplicht om te leveren. Betaal je voor een iPhone en krijg je hem niet, dan ben je opgelicht. Betaal je voor een kans, dan ben je gewoon aan het gokken en kan je je inzet ook verliezen. Sterker nog, de kans dat je verliest is extreem groot. Het is niet voor niks een kansspel. Stel dat 1 op de 100 bellers kans maakt om Snapking te spreken. De eerste 99 bellers verliezen sowieso. De 100ste beller heeft niet gewonnen, maar maakt slechts kans. De volgende 99 verliezen weer en nummer 200 maakt weer kans. Na 6000 bellers zijn er dus 60 die kans maken. Uit die 60 mensen worden er nu hooguit een paar gekozen die hem daadwerkelijk aan de lijn krijgen. Zodra je alleen een klein bedrag lijkt te betalen om iets groots te winnen, dan ben je aan het gokken. Dat geldt voor alle belspelletjes, maar ook voor winacties, loterijen, automaten op de kermis en zelfs officiële diensten. Wees verstandig en doe daar nooit aan mee. Een bekende heksenjachttruc is heel selectief alleen de negatieve dingen over iemand vertellen, zodat je hem zwart kan maken. Snapking is een oplichter, scheldt iedereen uit, is racistisch en gebruikt geweld. Mensen zullen het niet willen horen, maar op zo'n manier kan je iedereen zwart maken. Waar het om gaat is dat in deze maatschappij iedereen uit is op je geld. Iedereen heeft slechte bedoelingen. Je kan er wel een onderscheid maken tussen legaal en strafbaar en moreel verwerpelijk en toegestaan, maar wat mij betreft is er slechts één ding relevant, namelijk je geld kwijt zijn en er niks voor terugkrijgen. Als je je ogen open doet, zie je opeens een wereld vol met oplichting. Het bizarre is dat iedereen meedoet. Overal waar je kijkt zie je mensen trucjes verzinnen om anderen geld afhandig te maken. Noem een groep en ik kan je vertellen hoe ze je lopen te naaien. Beroepsleugenaars als advocaten, makelaars en notarissen beloven je gouden bergen terwijl ze feitelijk niks voor je doen. Opleidingen draaien slechts op de belofte dat je kans maakt op een baan. Bekende Nederlanders en goede doelen bedelen met een beroep op zieligheid, maar zijn corrupt. De overheid met hun belastingen die zogenaamd ten goede zouden komen van de hele maatschappij. De waanzin van horoscopen, datingsites, loterijen en leningen. YouTubers zijn nooit zomaar groot geworden, maar hebben allemaal een verleden met vriendjes en oplichterij. Tienduizenden mensen die je vaker en zwaarder bedonderen dan die paar euro's die Snapking je afhandig maakte. Het vreemde is dat zo'n heksenjacht zich alleen maar richt tot één persoon. Blijkbaar vinden mensen oplichting helemaal niet zo erg en misbruiken ze individuele gevallen in de hoop om zelf te kunnen profiteren. In plaats van een heksenjacht waarmee je alleen maar in een spiraal van negativiteit en haat terechtkomt, zullen mensen moeten beseffen dat iedereen elkaar loopt te besodemieteren. Een oorlog voeren tegen iedereen die je niet zint gaat niet werken. Selectief een relletje veroorzaken ook niet. We zullen als maatschappij goed gedrag moeten belonen.
Deabonneer bij YouTubers die dubieuze praktijken erop nahouden. Steun goede content. Maak geen gebruik van waardeloze diensten die je alleen maar geld aftroggelen. En wees geen fanboy of fangirl in de hoop dat zelf beter van te worden.